Welkom in Marta's atelier. Lieve mensen, laten we het vandaag eens hebben over wit. Mij hebben ze steeds wijsgemaakt dat wit wit is en wit is afwezigheid van kleur. Als je nu naar dit papier kijkt, dit is gewoon printpapier en dit is inderdaad wit. Wij bestempelen dit dus als wit. Doch, dit is een pak tekenpapier en dit is ook wit. Wij zeggen daar ook wit tegen. Als ik dit printpapier daarentegen op dit tekenpapier plaats, dan zie je dat er een heel groot verschil is tussen het wit van het printpapier en het wit van het tekenpapier. Allebei wit. Dan heb ik hier nog een ander soort tekenpapier. En dit is slechts een heel klein beetje verschillend van elkaar. Maar er zit een nuance in. Ik weet niet of de camera dit zal oppikken. Maar er zit hier een nuance in. En als ik deze drie dus naast elkaar leg, dan ga je zien 3 keer een wit blad papier, maar 3 keer ander wit. Dus zou er misschien toch soms een klein beetje kleur zitten in wit? Dat vraag ik mij af. Ik heb dan foto's genomen van deze bloemen in een wit vaasje en op een witte ondergrond. En wat merk je? Telkens ik het licht verander, dan verandert ook het wit van de bloemen, het vaasje en de ondergrond. Hier heb ik de witte ondergrond weggenomen en dit eveneens heeft een invloed op het wit van de bloemen. Dus ja, wit verandert wel degelijk al naar gelang de omgeving waarin het zich bevindt. Als ik nu naar de bloemen zelf kijk, dan zie ik dat deze blaadjes heel wat witter ogen dan bijvoorbeeld deze hier. Dit komt namelijk omdat de lichtbron hier zit en deze direct op de 2 blaadjes schijnt. Deze zijn hier al wat verder weg van de lichtbron, waardoor ze wat minder wit ogen. En ik zie reeds een klein beetje kleur verschijnen in het wit. Als ik dit blaadje hier bekijk, dan heeft dit een soort grijze toon, klein beetje naar het blauw neigend. Dit blaadje hier heeft ook een grijze kleur, maar is wat warmer van kleur. Dus alle blaadjes wat ik bekijk hebben een andere tonale waarde. En hoe verder weg van de lichtbron, hoe meer kleur ik zie in de witte blaadjes van deze bloemen. Ik heb ondertussen 2 grijzen gemengd. Dit is titaanwit, ultramarijn, gebrande omber en gele oker. Dus hier heb ik wat ultramarijn gebrande omber bij gedaan. Hier heb ik ultramarijn gebrande omber en wat gele oker bij gedaan om het wat warmer te maken. Dus kom ik uit op deze 2 grijzen. Dit is hier het warme grijs. En dit is een perfecte match voor dit blaadje hier. Dit is hier mijn kouder grijs. En dit is een perfecte match voor dit blaadje hier. Dus we hebben nogal de neiging om een schaduw veel te licht te gaan observeren. Dus is het best van altijd een test te doen of je schaduwkleur wel donker genoeg is. Dus zoals je ziet, beste mensen, er zit heel wat kleur in wit. Ik zie hier zelf dat het tamelijk groen is.
en het is nogthans ook een wit blaadje. Dus observeer zeer, zeer goed wat je ziet, het zij op foto, het zij vanuit werkelijkheid. Observatie is echt de sleutel tot het beheersen van kleur. Oké, dus nu zal ik dit hier schilderen, of toch een stukje ervan, zodanig dat je ziet dat uiteindelijk die witte bloem niet zo wit is als we denken. En dan heb je hier nog de kern. Nou. Ik denk dat je dit beter ziet op die manier. Dus dit blaadje, heb ik gezegd, dat was iets naar de blauwe kant toe. En je hebt natuurlijk hier een schaduw. En naar dit boordje toe is het ook wat witter. Dus er zitten heel veel nuances in zo'n enkel blaadje. Dus er zit zelfs een bepaalde structuur in. Dus hier versmelten zij bijna in elkaar. En dan krijg ik hier een schaduw van dit blaadje. Wat ik zie doorheen dit hier. En dan is dit bloemblaadje hier tamelijk wit. Zodanig dat dit hier naar voren komt. Dan heb ik nog een blaadje hier dat nog wat donkerder is. Waar het tipje hier licht opvangt. En dan heb je de kern hier.
En dan heb ik hier nog een blaadje. Ook tamelijk donker. Dan heb je dit hier. Wat meer licht opvangend opnieuw. Wanneer ik daar nu een donkere kleur bij zet, dan zal je zien doe dit nooit aan mensen op die manier, maar ik wil jullie gewoon laten zien hoe deze bloemen veranderen wanneer je daar een donkere ondergrond bij opzet. Dus normaal schilder je eerst je ondergrond en dan ga je de bloemen daar inschilderen. Ik zal hier dus je ziet, wanneer ik daar iets donker bij plaats, dat die bloem dan uiteindelijk lichter oogt. Als ik natuurlijk deze bloem hier op zo'n achtergrond schilder, dan lijkt het of mijn bloem wat ik schilder tamelijk donker is. Dus alles is relatief, dus zeker kleur is heel relatief. Ziezo, beste mensen, dat was een klein beetje uitleg over witte voorwerpen, witte bloemen. En als we ze schilderen, dat ze niet echt wit zijn, maar dat wel degelijk kleur tevoorschijn komt. Zeker in de schaduwpartijen. Als je bijvoorbeeld hier ziet, hier zit heel veel licht op, want hier heb ik een venster. En het bleekt de kleur uit. Dus zonlicht of fel zonlicht bleekt een kleur uit. Zodanig dat je hier een contrast krijgt. Want hier krijg je schaduw en in de schaduw komt opnieuw kleur tevoorschijn. Ik hoop dat je dit interessant vond en misschien tot in een volgende video.